Nou ja, we zijn bezig met een uitblussing. Toen wij hier ter plaatse kwamen, weer al uitslaand. Dus we hadden behoorlijk opschaald. Er zijn drie tankauto's hier ter plaatse kwamen, een hoofdwerker en een grootschalig watertransport. En daar moesten we eerst op wachten voordat wij daar welke een blussing in laten kunnen. Ja, dus ik asbestvrij kwam. Ik kan met de eigenaar zelf praten. Hij zei dus deels met asbest uitdutsen. Dus we hadden de asbestprocedure opstaan. Dat houdt in dat hier een gemeenteambtenaar plus search die nou nog onredend is, dadelijk ter plaatse komt om alles in kaart te brengen waar het asbest zich verspreid had. We hebben inmiddels een eerste ronde maken en zoals het nou lijkt is het al in het begin tot het perceel zelf.